Kritiek op het joerduistig keertsen komt onder oren van oude toppers. Te weinig aansprekende keertjes. De kwaliteit is net zo dat wezen moet. Het is te deer. Het publiek leeft net mooi, dus het weinig sfeer en nou, het bekoopt me niet meer. Wij willen wel eens wat voeden terug bepaalde mensen die het altijd maar hoe negativiteit. En alles is verkeerd. Maar zo is het niet. Dat mensen moeten daar net in leeuwen. Want de KNKB is bezig om een soort transitie om die boel om te draaien. Zo wordt er eerst jongen uit materiaal. Neffens critici zit daar het probleem. Die wand die is gewoon te hut, de nap is veel te hut en de bal is te zwier en te voel en te hut. Dus dan moet maar de wand wat gebeuren en dan moet maar de bal wat gebeuren. En als dat gebeurt, dan krijg je wat meer tussenspel en dan sjost ik meer onder spelers wat ze doen. En ten nou maar ramen ze weten niet waar de bal komt. Jonge keertsers zullen op een orenwijze traind worden moeten, vindt de Groot. Dat er nou gericht zijn we naar mijn bal plaatsen, daar en daarheen, daar heb ik mijn twijfels over. En het opslag als wapen, dat te volle fouten, veel te volle botenslagen. En als je zegt van tactiek, een perkspeler uitschakelen, is er net mee bij. Het is alleen met bastens geweld naar het perk daar. Maar die nap en die snelle bal, als daar vaak op getraind wordt, dat is ook heel uitdagend voor de jeugd. Maar dat je het al wil ten koste van de opleiding, van het spelbeeld op een langere duur. Wij zeggen in die trainers van nou, probeer ik werd de hegebal en dat soort dingen. Probeer op een andere manier ik werd het keertje te benaderen. Verder wil het KNKB naar de wedstrijden zien. Toch bij gelijks maar minder partoeren te spelen, zo'n wedstrijd net zo heel lang worden. Het materiaal die ze hebben, die moet goed, het spelbeeld moet goed en de film eromheen, dat moet een evenement wezen. Nou, daar ben ik ervan overtuigd, echt weer, dat de mensen kunnen nog krijgen, zodat het eerst weer, zodat het wezen moet.